Hallo guys, is terug voor de tweede keer. Ja, we zijn maar nog niet terug. We zijn dus nog part 1 over relationships in bad weather. Deze naam is bad weather. So guys, sinds like van keer waar hij heeft gezet, hij is dus een nieuw partner. He will be joining us from now on and out. But hello guys, thank you guys. Hey, hold on, this shit ain't funny. It ain't funny, but it is. And remember to like, subscribe, comment and share. What? Share. Oké guys, we gaan vandaag nog vragen van één van die twee. Hallo, weet je wie ga ik vragen? Oké, we gaan meer vragen, maar één van die twee vragen. Weet je wie ga ik beginnen? Zo laag, het is klopt nog niet. Oké, 1, 2, 3. Yes, de eerste van wie ga ik vragen? Zullen correct drukken is het? Like en subscribe. Liam. Bro, why you think so long, bro? Okay. Okay. What me for? Ik ga zeggen. Nadim. Hailey. Oké. Zeg maar, laatst mij was Hailey. Hoe kan ik die wel in je mond zeggen die bra? Yes, dan zei Ik heb het lang gedacht, man. wat dan zei? Ik moet dan. Bro. Dan over die mensen liggen. Oké, sorry guys, oké. Zeg me gewoon, hoe lang we zullen houden in elkaar? Vandaag. With my mug on me. Oh, DD. Oh, what it is? Oh, DD. What it is? Yo. What? Niet 2 minuten. Het is een video komen. What? 2 minutes. En misschien kan ik praten dat het er weer weg moet. Wat is er? Een van mijn deze gezegd dat ze precies van mij afzien. Yo. Oké, dank je. Yo. Dank je wat mij. Hoe is je gevoel uit dit? Ik heb een haar gevoel uit dit. En die pad is zeker, kijk hier. Hij moet bij je praten. Als je waar heeft, maar zien Ja. zeker, joh. Heartbroken. Gaan ze als je waar niet zeker. Wie waar je dan? Hele in gaat ik gaan zoenen voor het zolen naar je. Stakje. Zoenen met jou. Ja, dan misschien die gaat iets van hij wil doen misschien. Om zo van hij te Drie aan. wat doen het, maar toen kom ik je eten. Zeg maar, wie is dit zombie van zo wat je gezien? Wie is dit zombie van zo wat je gezien? Ken je voor Ik ga zeggen. eten? Eten wil zeggen. Wat zei je van? Eten maar kok. Maar kom. Oké, eten maar kok. Oké, zij zo zegt. Is goed, mijn broer, is goed. Is goed. Ja, maar niet laat ik. Is goed, mijn broer, is goed. Nou, guys, we gaan een vraag voor hom nou. Here I come. Oh, here I come. Oh.